als we je fotokaart bekijken, hè, dan zien we op de achterkant een heel groot wit vak staan. Hoe komt dat? Er kunnen heel veel mooie woorden op. Heel veel. En dat is de nieuwe single. Nou, het is echt een heel leuk liedje. En hij is nog niet uit. Maar binnenkort komt hij. We gaan de clip opnemen in Spanje volgende week. En ja, ik weet zeker dat ze heel veel gaan draaien. En de clip zal veel te zien zijn bij TV Oranje. En volgens mij wordt het topper. Het is een uptempo liedje. Een lekker gezellig plaatje. Ja. Gaat het ook ergens over? Over heel veel mooie woorden. Maar dat waren allemaal weer leugens natuurlijk. En ja, je kent het wel. Ben je vaak bedrogen in de liefde? Nou... nou, dat valt wel mee. Het heeft geen betrekking op jezelf? Ik denk niet meer dan ieder ander. Ik moet dadelijk naar de Gay Parade. Dat is ook leuk. Wat heb jij met de Gay Parade? Nou, ik ben niet gay. Dat zal ik maar even zeggen. Maar ik vind het wel heel gezellig en tof dat ik er sta. Dat vind ik echt super. En vandaag in Valkenburg. Wat heb je met Valkenburg? Daar heb ik heel veel mee, want ik heb hier 2 jaar gewoon gewerkt. Ieder weekend in hetzelfde hotel. Met een duo. En ik heb hier een waanzinnige tijd gehad.